Als je niet wil, moet je het gewoon doen. Ik doe het. Het kan wel zijn dat je dit gespeeld hebt. Gewoon een beetje pepje. Lang. Ze lachen zichzelf pot in de boot, hè? Ik weet het niet. Oranje is niet afleidend. Oh, ze gaat me zo haten. Oeh, zou dat Edo zijn? Van Poen. Van Koen. Ja. Ook 11. Ja, dat is te veel. Ik heb het gewoon allemaal nodig. Kilo lichter en zonder Annette reist de groep vandaag van Chihuahua naar het midden van Mexico. Maakt deze gezellige groep zich eigenlijk wel druk over de mol in hun midden? Hoe groot is de onderhuidse argwaan eigenlijk? Wie die mol ook is, hij of zij zal dankbaar gebruik maken van het gereedschap dat vandaag in de aanbieding is. Handboeien. Het is natuurlijk altijd lastig als er dan iemand weggaat. En ja, Annette was dan al wat ziek en voelde zich niet zo lekker. Toen was toen ook een halve dag was er niet bij. Oh. En dan zie je toch hoe belangrijk het is om niks te missen. Ik heb gewoon de ochtend gemist. Het is zo gek, de groep wordt nu echt kleiner. Nu voel je wel echt, er gaat straks weer iemand naar huis. En wie is het? Ben ik het? Ik ben er een beetje dubbel in. Aan de ene kant blij dat er weer een molkandidaat minder is. En aan de andere kant toch een beetje een onbestemd gevoel dat Annette weg is. Zijn de torpedo's van Annette die uit het spel is. Deze torpedo's zijn dus ook uit het spel. Daardoor kunnen bepaalde combinaties niet meer gemaakt worden. Ik ben benieuwd of de kandidaten zich dat ook realiseren. Ga staan. Beetje verdelen, als het kan. Twee van jullie hebben de vorige keer bij het schieten torpedo's veroverd. Koen en Georgina. Je weet nog, die torpedo's, het zijn van die handige driehoekjes waar je een schijf van kan maken. 8 torpedo's vormen een schijf, een topo. Lever je bij mij een schijf in van dezelfde kleur, dan levert dat een vrijstelling op. Lever je bij mij een schijf in, een topo, met 8 verschillende kleuren, levert dat ook een vrijstelling op. Dit is de volgende gelegenheid waarbij je torpedo's kan veroveren. Ze liggen onder die potjes. Soms is het er 1, soms zijn het er meer, soms is het er geen. Je kunt op elk moment dat jij dat wilt roepen welk potje je wilt hebben. Als je dat doet is de inhoud van jou, maar je kunt maar 1 keer roepen. Als er 2 mensen tegelijk roepen, ben ik de jury. Daar gaan we. Thank you.
Geen belangstelling? Ik vind het verleidelijk, maar nee. Ik twijfel. Zijn wij gierig? Op elk gewenst moment mag je erop terugkomen. Die wil ik wel. Patrick, ze zijn voor jou. Ja. Jij bent voor mij. Dennis was hier. Niet, niet. Geef verder niet hoor. Niemand? Ja. Ja. Hey dan. Heeft zijn definitieve intrede gedaan in de groep. Al is nog niet iedereen doordrongen van de grote waarde van dat gekleurde driehoekje. Misschien is het bijvoorbeeld niet zo slim om aan de ander te laten zien welke topito's je veroverd hebt. Koen heeft er al 9. Nog niet van de goede kleur. Maar ruilen kan natuurlijk. Stelen trouwens ook. Nee, Koen heeft nu 9 topito's. Ja. En hij heeft volgens mij daarvan zijn is er 2 zwarte. En 2 groene heeft hij volgens mij. Wil je ruilen? Maar heb je het nodig? Rijt, hoeveel, wil je er ruilen? Ja, ik ben hier voor rode. Oh, je wil alleen maar rode? Ja, oh, oké, okay. Maar dat gaat niet functioneren, want ik heb geen rode. Als doe jij de ontbrekende stukjes heeft, dan heeft hij een vrijstel. Maar je hebt al zwart en je hebt ook al oranje, heb ik al wel gezien. Mm-hmm. Dus dan ga je ook voor 1 kleur. Misschien. Als hij de mol is, dan heeft hij op zich niet zo'n lange vrijstelling. En als hij de mol is, dan heeft hij wel nu de beste onderhandelingspositie van ons allemaal. Ja, dat is waar. Wit en rood heb ik. En? 3. Ja, ik heb 2 van dezelfde. Ik wil even over nadenken. Oké. Okay. Serieus. Maar ik bedoel, ik ben dan dus zo bezig dat ik zelf heb ja, geen maar jij... Ik heb maar 3. Nee, maar... nee, en dan geef ik jou dus een vrijstelling misschien. Ja. Comporteer tot een vrijstelling. Nou, als dat zo is, dan zou ik dat onthouden natuurlijk. Dat bedoel ik wel even. Nee. Maar ik wil even over nadenken. Wat ik doe. Ja? Dan. Edo, je gaat zo meteen de straat op ja? Om een zo lang mogelijke zin te vormen. Dat doe je door je vast te ketenen aan de andere deelnemers. Het levert €250 per woord op. Je zoekt nu 2 woorden uit, hangt ze om en ga de straat op. Succes. Meneer en de dorp saboteert en het op. Ik had op mijn bordje staan aan de voorkant zie en aan de achterkant kandidaat. Ik had het woord ik en achter mijn rug stond 8. Ik dacht, nou ja, ik, weet je, dat kun je aan alle kanten al mee op. Dus dat is heel makkelijk om mee aan te sluiten bij mensen.
Ik had die op mijn voorkant staan en rennen op mijn achterkant. Ik zag eentje met op en in mijn achterkant mol. Nee, nou, die vind ik wel leuk. Die ga ik doen. Ik had verwacht dat iedereen allemaal verspreid zat in het dorp. Dus ik ben maar gewoon gaan lopen en rond gaan kijken. En ik kwam heel lang niemand tegen. Tot ik op een gegeven moment Koen zag. Toen zag ik van ja, hij heeft wel iets wat ik kan gebruiken. Dus toen heb ik Koen geroepen en Koen aan mij verbonden. Koen, als je naar mij gaat. Ja? Dan heb je een CD. En als Koen had op de achterkant had hij kandidaten en ik had op mijn achterkant rennen. Dus dan hadden we rennen kandidaten. En op de voorkant hadden we Z en die. Die zie je, nou kan je dat nog doen. Maar zie die, als wij aan het begin zijn. Nee, maar als wij hun zien, dan moeten wij toch het woord pakken wat er staat. Nee. Je moet dan klikken. Ja. Senor, can we come for a bit with you for part downstairs to the mountain? Thank you very much. Toen zagen we Edo. Eerst reden we door, want we zagen alleen maar een kort woord waar we niks aan hadden. En toen aan de achterkant stond Mol. En toen dachten we, hé, die moeten we toch hebben. Ik zat net te denken. Mol, we pakken de Mol. Zie die Mol. Ja, dan hadden we eigenlijk al één zin. Dus de eerste €250 was daarmee binnen. Maar dan moeten we dan ook zo lopen? Ja, dan moeten we zo lopen. Zie die mol, dan heb je in ieder geval één zin geformuleerd. Ja, maar dan loop ik dus de hele tijd achteruit. Ja, of jullie achteruit. Ja? Ja? Of jullie achteruit? Ja, we kunnen toch zo lopen? Ja, we kunnen zo lopen. Andere hand heb je nodig. Waarom? Ja, omdat ik dus mijn die doen zit op naast mij. Ik heb echt gehoopt om nog even een uurtje zo te kunnen lopen, weet je wel. Ik hoop niet zo te zitten, man. Nou, dat gaat echt pijn doen. Hé, hey, nou, schiet daar toch op, man. Hij zegt, ja, ik ben een beetje knorrig, want het is allemaal zo warm. En hij zat echt raar te doen. Oh, ik kan ook echt mijn hand niet draaien erin. Ja, dan hou je toch gewoon als handig of zo? Ja, laat maar. Let's go. Het was echt zo gênant in Mexico. Een dikke Nederlander met een bordje om zijn nek. Ik ging door de grond, dus ik wilde hem eigenlijk zo klein mogelijk maken. Verstopt achter een grote pils of een kopje koffie. Kijk, hier. Hartstikke idee. Hartstikke leuk, ja. Terrasje. Nou, ik denk het niet, Edo. Hoezo niet? Ja, maar hier we gaan op een punt zitten waar we even goed overzicht hebben. Nou, hier hebben we toch prima overzicht over de markt. Ik ben ervoor om nu van de markt af te gaan. Nee, is goed. Ja, dan gaan we dus zo af. Die kant uit, ja? Dit is wel een goede plek, hè? Vind je niet? Ja, dat is Dennis. Hola. Dennis. Hij heeft niet gezien. Kom. Ik heb onwijs lang rondgelopen in het dorp. Dat vond ik toch wel raar. Maar ik vond het sowieso dus ook vreemd dat ik er zo langs liep en dat ik ze niet zag omdat ze zich verstopt hadden. Zie die mol? Hij gaat rennen. Hij heeft 8, zei hij. Hij heeft 8. Dan moeten we niet. Wij besloten op dat moment, met 8 kunnen we niks. We roepen Dennis niet. We zeggen niets tegen Dennis. Hij gaat ook hierheen komen. Dan is hij weg. Maar als we achter het boompje kunnen draaien, dan misschien. Ja, hij staat rechts. Dennis! Hey. Sukkel. Nee, maar dat kan toch? Dat kunnen we gewoon lezen. Edo, hou je even je kop. Ik zie die mol. Goeie kant, hè? We hebben in ieder geval al geld. Papierwoorden hebben we al, dus we hebben al 500. Ik denk dat er iemand ook vast zit ergens aan. En ik denk dat er een mol is natuurlijk, die zich verstopt. Dus jij hebt de naam mol op je rug staan, dus ik zou me helemaal niet denken als ik jou ja. Kijk. Ja, ik zie de mol. We hebben nu, ik zie die mol. Nou, ik zie de mol. Ja, hier. Ah. Hoe moeilijk kan het zijn? Zo. Zo, en de mol schrijf je met hoeveel letters? 3. Ego. Conspiracy theorist. De plek is het centrum. Ah. Oh, en de poort.
heb de en het. En een het. De. En wat heb ik? En. Shit. Ik heb hier mijn handboei aan. Hij had al een handboei om te zeggen, ja, je moet aan deze kant. En toen dacht ik, ja, maar hoezo moet ik aan die kant? Dat is toch helemaal niet handig? Dan kunnen we helemaal geen zin meer vormen. Maar waarom doe je die al vast? Dat moest. Dat moest helemaal niet. Ik heb hem toch ook niet vast? En de. Dat kan toch? Ja, maar dan moet ik jou dus hier aan vast, Kate. Ja. We zitten niet hier. We moeten uit die markt. Ja, ze in en om de markt. Om de markt. Ja, in en om de markt. Toen ik bij de tafel kwam, waren er nog twee combinaties mogelijk. Dorp en saboteert. En maar en neer. Saboteert. Dus ik dacht, aangezien ik de ene laatste was, dat ik dan niet met een eindwoord zou moeten komen. De mol saboteert de dubbele flap. Want ik begreep dat ik dus inderdaad de ene laatste aan de keten zou zijn. Dus leek het mij slimmer als Georgina die eindwoorden zou hebben. En ik had van die tussenwoorden. Ik denk, dat is vast handig. Hey! Hier! Wacht even. Draai eens om, Patrick. Ik zie die. We zijn mol. Dit. De, wat is het? En de. Ik zie die mol en de. Ja, oké. Okay. Ja, en de. Even denken, wat zat er nog meer? En het. Ja. En het saboteert. Ja, maar Ik zie de mol en het saboteert. Hé hey daar, Joris! Joris! Kom zo bij je. Wacht even op mij. Nee, wat gaat er nou doen? Oké. We gaan nu Joris pakken. Au. Ja, maar Joris, kom toch zo hierheen? Oké. Maar en meer, neer. Toen kwam Joris tegen, die deed heel raar. Ja, ga maar op een rij staan, moest op een rij staan. En toen wij zeiden van, het is deze zin. Ging hij heel treuzelen, moeilijk doen. En dat duurde allemaal heel lang. En de oprennen. Nee. 8 kandidaten. Maar dus. Maar. Klik nou maar gauw. Voilà. The latest fashion. Heb je nog meer? Dorp. Ja, je hebt een dorp hier. Nee, wacht. Even een lange rij maken. Maar ik zie die mol. En het dorp. En het dorp. En het dorp. Ja, klaar toch? We hebben hem. Kijk uit voor die ja. Eten. We hebben de zin. Het is een schitterend gezicht. Ja, dankjewel. Eindelijk een toon. Oké. Maar ik zie die mol. En het dorp. En nu even omdraaien. Saboteert. En de op. Dat is een beetje wartaal, hè, dat laatste. Dit is hier uit de serieus. Oké. Dus dit was. Maar ik zie die mol. En het dorp saboteert. Draai maar weer even om. Maar ik zie die mol. En het dorp saboteert. 9 woorden. Dat had bijna het dubbele kunnen zijn. De complete zin luidt, 8 kandidaten rennen het dorp op en neer, maar de mol saboteert en die zie ik. Het dubbele. Volgens mij is het eigenlijk al fout gegaan bij mij. Niettemin, 9 maal 250 euro. Joris, nog steeds? Presente. Penningmeester. 1, 2... Hallo allemaal, ik zoek 2 deelnemers die geen hoogtevrees hebben. Edo? Ja, is goed. Joris, ga maar even opzij staan als je wil. De rest van jullie mag zich opdelen in 2 teams. Team 1 doet het voorbereidende werk, team 2 haalt de buit binnen. Ik wil wel voorbereiden, of niet? Ik ben voorbereid natuurlijk. Ja. Ja. Gaan wij de buit binnen? Ik haal ook de buit binnen. Ik kan ook wel de buit binnenhalen. Ja, maar kom dan, iemand moet bij ons komen voorbereiden. Nee, wij zijn laat langer. Patrick maar bij jullie. Ja, Patrick, hoezo? Nee, noem maar. Nee, Patrick blijft daar. Kom jij met ons? Kom. Hey.
Ja. Nou, wacht even. Bij deze democratie besloten. Doe ja, ben je het ermee eens of niet? In dit maïsveld, hierachter, ligt op 5 open plekken 500 euro. Team 2 gaat zometeen het veld in om zoveel mogelijk geld binnen te halen en over de finish te brengen. Let op, er zijn 3 jagers. Als je gevangen genomen wordt, dan ben je de buit die je bij je draagt kwijt en dan lig je uit het spel. Team 1 doet het voorbereidende werk. Jullie kunnen veilige zones creëren. Dat doe je door naar zo'n open plek te gaan. Daar hangt een vlag die je alleen maar hoeft te hijsen. Als je dat gedaan hebt, is die plek veilig. Ook voor jullie geldt dat je gepakt kunt worden door de jagers. Als dat gebeurt, dan lig je uit het spel. Beide teams kunnen communiceren met jullie 2 mensen bovenop de uitkijkpost. Zij kunnen zien waar de jagers zijn. We liepen met zo'n witte vlag en belletjes om ons voet heen, zodat de jagers ons konden opsporen. En dan door het muisveld, die mocht niet rennen. Dus het was onwijs spannend. Dat is gewoon heel erg spannend om door die bladeren heen te rennen en zo. Het voelde echt als buitenspelen. In dat hele maïsveld liepen allemaal jagers rond. Mannen met rode vlaggetjes die ons konden aftikken. Hier is een groot recht. Daar is rood. Daar is rood. En de derde is daar achter jou. Van bovenaf had je een redelijk uitzicht over het spel. Je kon inderdaad al in het begin zien waar de rode vlaggen zich zouden opstellen en zo. Oké, daar gaat iemand. Kijk, hoppakee, die is er al. De plekken waar het geld ging, moesten wij veilig maken door nog een vlaggetje omhoog te hijsen. Waar een verdubbelaar of keer 1/4 aan hing. Die kwartvlag was al gelijk eigenlijk besproken voordat we naar binnen gingen. Dat we die sowieso omhoog moesten hijsen. Het is te belangrijker om gebieden vrij te krijgen voor de straks voor degene die geld moet gaan ophalen. Edo, even voor mij. Zit daar een jager? Doe maar, ga je gang. Lopen. Lopen. Nee, er komt daar een rode. Ja. Hou iets rechts aan, Dennis. Wil jij even laten zien, de vlag? Ik zit hier. Oké, vlag in doorlopen. Tempo maken, want er komt iemand aan. Georgina, waar ben jij? Nee, Dennis, terug. Waar zou ik heen gaan? Toen ja, zou jij voor jou richting de zon uit willen lopen. Ongeveer 4 meter en dan... Hard links. Hier, deze kant. Dennis, rechts. Knallen. Rechtdoor. Dennis, rechtdoor. Nee, links. Links, Dennis. Links, nee. Rechts. Rechts, Dennis. Knallen, Dennis. Rennen. Het gaat de goede richting uit. Harder, sneller. Dennis, sneller. En vlaghuizen. Nee. Ah. Oh, hij is voor de vlag. Shit. Net te laat, jongens. Doe je. Snel en links. Links. Shit, daar. Daar. Oké, Georgina. Hoor je mij? Zou jij... richting de ons willen lopen. Er staat hier een jager. Dat weet ik. Probeer laag te blijven. En we gaan zo uit te gaan. Ja. Goed. Vlag naar beneden.
als speler in dat veld heb je zelf absoluut geen flauw benul waar je zo'n beetje bent. Het is echt, je hebt echt geen idee. Daar is het dus een rode. Ja, ik weet het. Georgina rechts. En, oké, en hij is er niet. Omhoog. Sneller, daar komt de rode. Georgina, stop. Georgina, stop. Vlag naar beneden, alsjeblieft. En naar rechts. Georgina, links. Terug, Georgina. Je loopt helemaal verkeerd. Het is te gevaarlijk. Er komen twee keer rode aan. Ja, maar er komen twee keer rode aan. Ja, maar ze moeten naar die vlag, man. Gaan. Waarom nee, naar de finish? Omdat ze dat pakken. Ze zijn toch eerder zijn. Oké, voor jou van de zon af. Met je rug naar de zon lopen, alsjeblieft. Gewoon die opgeven. Okay. Waarom? Ze hoeft nergens anders naartoe. Als ze af is, is ze af. En dan kunnen die andere mensen... Nee. Oh, ze hoeft er maar in het finish. Oh, dat is waar ook. Kut, sorry. Daar is ze. Georgina, linksaf alsjeblieft. Ik zie een jager, maar wacht even. Probeer erin te duiken, want hij loopt nu weg, die jager. En hij is in die vlag. Hij is in die vlag. Goed. Dankjewel, Georgina. Je bent geweldig. Ik neem alles terug wat ik over Georgina heb. Ga deze kant op. Wieske Heesen. Georgina, stop. Even, ga maar die kant op. En loop heel rustig, Zo min mogelijk gebladerd raken. Ja. Ga die kant op, Ah, zie je. Nee, het gaat goed, jongen. Kan je dat? Ja, nee, moet ze de vlag hijsen of niet? Natuurlijk, het is een veilige zone, hè? Zo zien we links. Ja, dank je. Oké, Georgina, je bent echt fantastisch. Ik schijnt wel goed gedaan te hebben, ja. Drie vlaggen omhoog. Dus. En mij heeft het niet gelegen dit keer. Maar aan de andere kant loopt mijn plannetje om mezelf verdacht te maken wel heel erg in de soep. Dus. Daar zou ik nog even aan moeten werken dan. Oké, dat was hem dan, jongens. Jullie zijn allemaal hartelijk bedankt. En alle plekken zijn veilig en alle vlaggetjes zijn gehesen. Met vriendelijke dank. Mij heeft Edo wel goed geholpen. Maar goed, al die plekken veilig maken is natuurlijk niet zo erg. Dus daar kan je natuurlijk heel erg goed doen alsof je heel erg je best doet. En dan daarna alles bij het geld ophalen in de soep laten lopen. Ik zat in het clubje wat het geld binnen moest halen. Samen met Koen en Patrick. Maar mocht hij niet rennen... Ik heb toch gerend. Gewoon het idee dat je achterna wordt gezeten door een man. In een maïsveld. Dat is heel scary. We hadden van tevoren met ons drie wel wat zaken doorgelopen. Maar toen wij eigenlijk voor het eerst contact hadden met de toren... werd er heel duidelijk gezegd, vergeet jullie strategie. Wij hebben een strategie. Vertrouw op ons. Want het gaat goed. Dus ik riep nog naar Patrick en Regina van... ja, het is allemaal heel leuk. Vertrouw op ons. Maar dat molletje staat misschien naar boven. We moeten het hele ding ommaken. We moeten toch die hele paal ommaken? Of niet de hele paal ommaken? Ik ben als een gek op de eerste vlaggen afgegaan. 500 keer 2, ik denk mooi, 1000 euro voor de pot. Maar ja, echt een seconde nadat ik mijn voet in die veilige zone had gezet, was er al een jager bij. En ik zag er aan het rode vlaggetje en die bleef maar de hele tijd zo om mijn cirkel heen. Regina werd aan de rechterkant van het veld naar de eerste safe zone toe geleid. En Patrick en ik aan de linkerkant naar ook dezelfde. Dus wij kwamen samen in zo'n een cirkel uit. Waar Patrick al bezig was met het omhakken van het eerste vlaggetje. Maar dat deed hij niet echt handig, moet ik zeggen. Hij was ook al heel snel moe. Dus dat heb ik snel van hem overgenomen. Edo. Patrick, vertrek jij voor jou zoals je nu staat... Ja, doe maar. Ga maar heel voorzichtig die kant uit. En hou iets links aan.
Het kan wel even duren hoor. Blijf maar lekker staan hier. We hebben die anderen er maar twee. Wat moet ik doen, Edo? Ga moet ook dat doen. Na Patrick. Nu heel zachtjes, heel langzaam sluipen en zachtjes. Ik heb dat geld omgebonden en ben toen achter hem aangegaan, ook naar het volgende cirkel. Want daar was Patrick wederom al bezig met het omhakken van die paal, wat wederom niet echt snel ging. Dus dat heb ik van hem overgenomen. Oké, Patrick, kun jij teruglopen richting waar je als eerste vandaan komt zonder geld? Dat kan. Waarom? Dat is de tactiek, want jullie worden zo onwijs opgewacht en we moeten afleidingsmanoeuvre doen. Dus loop op je doel. Voor je akkertje, de richting waar je nu heen kijkt. Die ga je kant, die kant ga je op. Gehoord. Patrick, stop. Wil jij die kant uitgaan? Richting Regina om te helpen. Koen voor de toren, ik ben zover. Oké, Koen. Nu gaat het erom spannen. Jij wordt opgewacht door een bad guy. Zie je zijn rode vlag of niet? Ja. Zie ik. Oké, zou jij... Stil, zeg eens even die stille staan, Patrick. Patrick. Hoor je mij over? Ja, hoor je. Probeer het zachtjes. Niet te haasten. En je vlag naar beneden. En Regina, eruit. Naar ons toe. Richting ons, Regina. Richting ons lopen. Linksaf, Patrick. Linksaf. Ja, rustig aan, Patrick. Stop maar. Waar is die vrije zone? Doorlopen, Patrick. Doe maar. Je gaat de goede kant uit. Pas op. Even bij Regina hier. Oh, Regina, omkeren. Omkeren en terug. Te laat. Ik kijk Joris recht in zijn ogen aan. Hij ziet waar ik zit. Ja, die keek me aan als een konijn voor de koplampen van een grote pick-up truck. Maar ik zag al dat die andere haar gezien had. En op dat moment zie ik echt zo... Een jager echt... keihard op me afkomen met de een of andere snoekduik. Zonde. Het is wel testdeur al, maar ja. Dus die hebben wij totaal in de steek gelaten. Dat was meer dan we konden doen. Sorry. €1000 weg. Ja, het spijt me, maar blijf van de radio af. Dan gaat het misschien nog lukken over. Daar komt er nog een aan, dus dat is ook shit. Koen, sluip maar naar... ons toe. Als ik ga sluipen, dan heeft hij me zo te pakken. Ga maar knallen. Het is waar je nu heen kijkt, die richting op inderdaad. Go. Ik ren niet. Linksaf. Linksaf, Koen, linksaf. Hij hoort het gewoon niet. Zeg. Links. Nee, dat gaan we gaan. Tempo, Koen, tempo. Oké, dankjewel. Heeft Koen, hoeveel geld heeft Koen? Ja, de meeste. Ja, hè? Koen heeft de meeste. Patrick, hoeveel geld heb jij bij je? 500. Oké, dankjewel. Momentje. Koen, hoeveel geld heb jij bij je? Ik heb 2 keer 500 en een voor 3 dubbelaar en een kwart. Ja. Dus een kwart is 125 en 3000. 3000? Heeft, ja. Oké. Okay. 1500, sorry. Ja. Patrick, het enige wat ik kan zeggen is proberen heen te gaan. En zo zachtjes en rustig mogelijk, want je daar zit onderweg. Oké. Ja, dat is goed. Welke kant op? Richting die gele vlag. Kan jij die zien? Thank you.
niet zoveel wijs. Nee, dat is goed. Hij is wel 500 euro. Ja, dat is het. Patrick, heel zachtjes en niet terugpraten. Edo, Patrick hier. Ja, je mond. Oh, oké. Okay. Oh, je bent gezien, denk ik. Probeer heel zachtjes door te gaan. De richting die je loopt, dat gaat goed. Zachtjes. Je zit al bijna bij de vlag. Goed zo, Patrick is bij de gele vlag. Hij moet wel gaan. Ja. Oké, Koen, ga je gang zo om naar deze veilige haven. Okay. Hij gaat gewoon de andere kant uit. Ja, hij doet afwijdingsmanoeuvre. Hij is zo goed, man. Waar is die safe zone? Linksaf. Hand weg, hou de zon aan je rechterkant en ga inderdaad die kant uit. Heel zachtjes. Linksaf. Koen, links. Goed zo. Klasse, man, klasse. Door. Links. Klasse. Fuck. Jezus. Ga maar door, die kant uit. Ik redde het tot de volgende safe zone. Van daaruit dacht ik, oké, ik ga door. En toen bleek dat ik al omcirkeld was. En geen enkele kans meer had om de finish te bereiken. En werd ik gepakt. Helaas. Als we dat langer hadden gewacht, had hij met 3 sharks gezeten, waren we te klos geweest. Edo, waarom zeg je niks? Koen, je zat ingesloten als een rat in de val als we langer hadden gewacht. Want ze kwamen allemaal naar je toe, dus je moest meteen door. Ja, dit is zo. Ja, het is wel zo, ja. Maar had u beter meteen door kunnen gaan? Ja, nee, maar kom op. We staan te kijken waar iedereen is. Vind je dat ik het verkeerd heb gedaan? Moet je nu zeggen, hoor, want ik heb echt mijn best gedaan. Ik vind dat je je best hebt gedaan. Weet je wat, is mijn Joris bovenop die toren, dan zoekt hij af en toe naar een meningsverschil met mij. En dat heeft hij de eerdere dagen ook al. Dan wil hij ineens even iets doen, net als met dat geld, weet je, die potbeheren, dat doet hij dan zo omzichtig of opzichtig. Ik weet niet precies, maar dat je denkt van de ene kant, van, doe normaal, man. Ik vond dat Patrick het waanzinnig deed, want die ging er helemaal sluipen en naartoe en zo. Dat was heel goed. Ik ben zo doorheen gelopen. Heb ik gezien. Ja. Maar die gozer, die had je in de gaten. Maar hoe kan hij mij in de gaten hebben en jullie mij niet? Hoe kan het? Ja, omdat het allemaal tegelijkertijd gebeurde. Ja, dat is We waren op 3 fronten aan het nadenken, ze bepalen. Maar niet toen ik ging lopen. Toen jij ging lopen, toen... Ik kwam daar bij dat punt. Toen keek ik terug, want die gast die achter me aan zit, die had ik op afstand gelopen. Ja, heel goed. En toen dacht ik, ik wil door. En toen vroeg ik, ga ik door? Zaten jullie door? Dus toen ging ik door. En ik was nog geen 10 meter ver, boem. Ja, toen lag de gast aan mijn enkel, zo op de grond. Ja, maar die... Achteraf had jij gewoon een stuk van mijn geld moeten hebben. Ja, we hadden moeten verdelen, want de strategie was dat Patrick als decoy zou functioneren. Op een of andere manier ging jij, maar ze reageerde helemaal niet op jou. En daardoor zat... 100 euro bij me. Ja, ik zie... Eens kijken wat daar ligt. Ja, ik zie een heleboel vlaggetjes hier liggen. Ja. En er is maar 1 vlag die geld waard is. Ja, dat is 1 ding dat zeker is. Goed. Patrick, dat was hoeveel? Dit was... 1 maal 500. Dat is het niet, hè? Joris, het zijn er 5. Patrick, bedankt. Echt iedereen. Ik denk dat het schrijfvirus een beetje om zich heen slaat en dat het heel besmettelijk is. Oranje. Maar die had van Hawaii. Hawaii is beige. Ja. Wat voor broek heb je aan? Of schoenen heb je aan? Wat voor kleur ogen heb je? Wanneer was je ook weer geboren? Weet je moeder ook alweer?
En soms word je daar echt gek van. De test. 20 vragen over de mol. En wie de meeste vragen fout beantwoordt, moet onmiddellijk naar huis. Er zijn genoeg topito's in het spel om een topo te vormen. En wie een hele topo inlevert, krijgt een vrijstelling. Verdachten zijn voor mij nog steeds Georgina, Joris. Maar Patrick is er in het verhaal bijgekomen. Ik had hem eigenlijk niet als verdachte. Dat is gekomen nu met die Maisveld-opdracht. En toen ben ik ook eens gaan terugdenken. Het herpakken van de bagage. Waar hij natuurlijk heel hard bezig was. Waar hij heel veel heeft overgehouden. Waar wij op 4 kilo na die opdracht niet hebben gehaald. En zo waren er meer momenten dat ik dacht, oké, jou moet ik wel even in de gaten houden. Actie had gehad. Die had samen met Patrick hebben ze het geld opgehaald. En besloot hem daarmee te gaan rennen. Wat ik gewoon heel stom vind. Want Koen is gewoon de langste. Dus die komt dan gewoon duidelijk met zijn kop over dat geldveld uit. Koen is gewoon gepakt met al het geld. 3000 euro. Gewoon weg. Aangezien je toch echt moet oppassen voor die tunnelvisie, vind ik Edo toch ook wel een beetje verdacht. Juist omdat hij in het begin zo heel verdacht deed en daarna niemand hem meer verdacht vond. En denk ik, dan kan hij nu gewoon verdacht doen. En dan denkt iedereen al, hij doet gewoon verdacht. Ik word steeds minder zeker van mijn zaak. Op dit moment zit ik op Joris, Edo, Patrick en Dunja. En het zijn er veel te veel. Ja, bij Dunja is het gewoon een beetje een gevoel. Ik vind dat ze bij de Topito-opdracht, is natuurlijk heel handig als de mol tot het einde blijft, omdat ze dan precies weet welke topito's zij kan pakken. Ze is als eerste afgetikt in het veld. Ja, ik vind haar nog steeds wel de mol. Ja, ik denk dat het heel dom zou zijn om nu op één mol te gaan. Op dit moment Joris, Dunja en Edo. Ik denk aan Patrick. Want Patrick heeft dus eigenlijk met heel veel bravoure weinig geld overgehaald. En hij heeft natuurlijk die handboeien-sessie verknald. Ik weet niet precies wie de mol is nog. Ik twijfel tussen 3 personen. Dunja, Edo en Joris. Dunja heeft in het maisveld niet zo heel veel gedaan. Ze heeft wel een wit shirt aangetrokken. En dat is nu niet zo handig. Maar stel Dunja is de mol, dan weet ze natuurlijk dat ze met zo'n wit shirt hartstikke zichtbaar is in zo'n veld. Ik weet niet of ik de mol al zoveel aan het werk heb gezien, maar misschien ben ik er blind voor. Dat kan. Tijd voor de uitslag van de test. De harde feiten. Heeft er toevallig iemand van jullie al een volle topo? Niemand nog. Geen vrijstellingen dus op dit moment. Wie er zometeen een rood scherm krijgt, die gaat ook echt naar huis. Regina. Edo nu maar dan. Ja, goed.
En de volgende is Dennis. Oké? Joris. Eerst Patrick maar. Ja, doe maar. Ja, zie je nou. Nou, ga ik, hè? Nog één scherm. Oh. Gaat dus niemand. Het zou heel goed zijn. Je gaat? Shit. Is goed. Nou ja, ik heb lekker geluncht. Voelt gezellig. Precies wie wat heeft opgehaald in het maïsveld. En ik ben iets meer gaan spreiden dan ik voorheen heb gedaan. En ik ben zelf 100% zeker van dat ik wel weet wie de mol is. Maar nadat ik de test maakte, wist ik al dat is stom geweest. Jammer. Ja, heel tot ziens. Oké. Dag. Dag. Gastverdomme! Wordt hier al lekker wat afgemold, hè? Ik heb het idee dat je me niet serieus neemt. Hasta la victoria siempre. Beste mol. Luister morgenmiddag naar Schiffers.fm op Radio 2 voor een muzikale aanwijzing. Dan vertelt ook Georgina haar verhaal over de mol.